De hieste dagen die Tjerkstra-deal die binnen wel los. Het hele weekend komen er meer dan 400 hinders naar de Samarra-heide. En vreten midje stier de ponykeuring op het programma. Hoe had je hem hinderen die? Ja, heel goed. Ja, hier al mooi. Dus ik ben super tevreden. Het is weer mijn eerste keer, dus die is best wel spannend. Het liep het misschien heel eenvoudig. Even stilstaan en daarna een rondje draven met de pony. Maar efter zijn keuring zit een hele tactiek. Wout die rent daarom achter Joëlle om met een bakje vol loert. Maar wat zit daar nou aan zien? Nou, ik weet het eigenlijk niet. Die hakker en krieken. Ik denk dat er muntjes in zitten of 6 centen. Maar het rattelt wel mooi. Nou, let er even op. Zonnenin, nou doet het net, maar als dan mij het opstellen, dan het even zo. En dan let er even op. Ik ga eerst even naar voren. En dan bloot er mooi stilstaan. Wout en Joëlle binnen maar 12 van de in totaal honderden deelnemers. En om een plakje te bemachtigen, moesten je wel heel rap wezen. We hier de internet om 1 uur hier. We hadden een kwartier, ziet alles vol. Alle ponykeurings. We gaan straks nog best gaan. De rijpony nog en dat soort dingen. Versierd nog. Dat we binnen een kwartier alles ziet vol. Dat is enthousiasme voor de band. We hopen dat je wat iets voortvloeit natuurlijk. Dat is een beetje de bedoeling. Het ziet er goed uit, dat hopen we. Van Ilana pakte de keuring in elk geval goed uit. Ze wie een van de prijswinners van de dag. Ik ben er ook heel blij mee. Wat maakt Toetie zo mooi? Ze is gewoon heel aardig en zo. Het is gewoon heel braaf. De leefde voor de hindersa en de ponies. Dan ben je verkocht hier. Dan ben je helemaal... ik ben zelf besmet een paar jaar terug. Ik ga zelf draaien, maar ja, ik ben zelf ook besmet. Dus, En daarom begreep Siep wel waarom het mensen uit heel Friesland en soms zelfs uit de orenkant van het land dit weekend naar de hieste dagen in Samarra-heide komen. Ja, je besmet bent met het virus en het mooie water bij. En als je dan vanmiddag of vanavond joggen met die dubbelspan, als je dan 14 spannen in de baan hebt, dan is het echt genieten.